Adnana Tigadouini en Tim Bakens kregen in de Graafschap haar een 5e gele kaart en missen daardoor de wedstrijd in Emmen. Juri Roze en Melvin de Leeuw staan daarom in de basis. Verder verhoor het Henk de Jong neer onder de opstelling en al kan hij weer beschikken over een fitte topscutter Michiel Hemmen. Martijn Barto, die het 4 keer scoorde in de laatste 3 wedstrijden, krijgt een vakker in de spits. Dat is net een moeilijke keus, dat is een prachtige keus. Ik hoop dat Hemmen tot het eind van op de bank blijft, dan winnen we alles. Maar we gaan wel nodig, want Hemmen, zoals nog krijg in de training, die komt er weer aan. Maar dan krijg ik mijn oren dingen aan. Dan had ik Hemmen en Barto en dan had ik meer mogelijkheden. Maar die jongens zijn beide gewoon 2 hele goede spitsen. Nou, er zijn net volle clubs die dat zeker kennen. Dus voor mij is het net een probleem. Hè. Henk de Jong waart in zijn carrière al een paar keer kampioen, onder oren bij Harkemasse Boys. Die ondervinding beziekt hij nou uit te brengen op de spelers. Dan pak ik de Oebelskokker en Barto erin bij. Wij worden overal kampioen, dus dat is gewoon humor. Ja. Nee, dat probeert ze op de jongens goed te brengen. Hè. Dat beetje boefachtige, bandietenachtige, dat moet erin zitten. Nou, dat komt wel aardig. Hè. En daar helpen de oudere garden mee goed bij.